toen ook gezeten met ook loodgieters? Werk. Wat je zei, ik ben loodgieter geweest. Ja, ook een beetje. Ja. Die hebben ze zelfs getennist. De strijd moet nog op de moer staan. En wordt de wijn rood. En ben je tegen tennis dan? Ja, gewoon gaat tegen de moer geboomd hoor. Ja. Er stond dan natuurlijk niks. Het is ook een beetje de sporthal van Nieuwstad is het. Ja. Hè? De kinderen die basketballen, daar kun je tennis weer. Hè? Ja, pingpong. Zoelbakken. Heb je die ook? Een zoelbak heb ik ook. Ja? Wordt er ook wel eens gesjoeld? Nee. Steeds hoog opgebogen. Hey, en de schilderijen die hier stonden, hebben die nog een bepaalde betekenis voor oog? Ja, die heb ik langs de weg gevonden. En ik denk, noem maar met. Ik vond het zo'n. Ja, dat is erg. Hey, is dat niet een tandarts? Ja. Kijk, dat is wel leuk, is dit? Ja. Kijk, is die met de tang achter de rug? Ja. Zo van... Dat is ook nog een bekende. Dat het gemaakt heeft. Gary Patterson. Ja. En ik ken hem niet. Waar zou ik hem van moeten kennen? Dat is een bekende, maar verder weet ik gewoon niet. Oh zo. Cartoons. Wat lekker. Eerste hulp. Ja. Oh, Germ. Ja. Heb je er geen idee bij, hè, bij het anders? Oh, wacht, hier staat werkbank verkocht. Is dat deze? Nee, daar heeft zijn tummerwerkbank gestaan. Oké. En die is nou een andere kunstenares. Die gaat de volgende week openen. Die werkbank. Nee, die is naar een andere kunstenares gegaan. En die gaat volgende week? Het atelier openen. In Zittert. Nee. Maar die heeft niet zo'n beurtje zoals jij hebt, van morgen ga ik beginnen. Dat gaat echt volgende week Nee, open. maar dat is een ganz ander type. Dat is de perfectie op zichzelf. Hoe? Dus het... Wacht. Ja. Dit heb ik gekregen wie ik 24 jaar bij de zaak hoor. Dus, Maar waarom loodgieter met een T? oh, weet niet. Het zal wel een... Maar dus... Waarom met een T? Is toch niet gieter? Loodgieter. Nou ja, is het toch niet, hè? Nou, maar lood is toch met een D achteraan? En daar staat het loodgieter met een T. L-O-O-T. Oh, dat weet ze meer dan zeggen. Als iemand het weet, Best tegen. stuur ons een mailtje. Ik zocht net buiten een fiets stond, maar daar ziet je dus veel mee op paard. Ja, Als je niet heen ziet, ziet je misschien wel onderweg naar hem. onderweg. Ja, net zoals wij. Ik heb november wordt er 4 jaar. De fiets heb ik 17.000 gefietst. Alsjeblieft. Ja, wel elektrische. Oh, dat is een fotofiets. Ja, en een voetenfiets. Ja. Waarom leed hij het kippenlexicon? Ik heb honden gehad die... En die leep altijd met me naar binnen. En die is heel lang, die had die immer bijgezeten. Als die binnen wordt, komen ze hier ook erbij zitten. We zien ons een keer op een adres geweest. En dat was leuk, hoor. En daar had je ook kiep in de woonkamer. Ja, ik sleep er ook gewoon. Je moest wel aan toe kuttelijk en ook vegen, maar ja, dat maakt niks. Ja, dat draagt ook wel goed, hè. Daarom zou ik ook vuitvegen niet. En ziet je door nog iets bonsaaierigs aan het doen? Nee. Oh. Nee, maar ik laat hem wel gewoon wie hij wilt. Ah, oké. Hij kreeg de ruimte. Ja. Ga je trouwens niks te veel gezag over de viegen? Oh, hier was die fijn. Lekker als de neten. Dat komt wel. Oh, kijk. Heb je bijgehaald zelf hoeveel stopcontacten en verlengsnoeren dat je... Ik weet. Oh. Wat is? Oh, dat is... Oh, dat is de pot. Nee, bang zeggen. Nou ja, Het spettert gaat. een beetje lucht in de leiding. Ja. Maar je zei net van, onderweg naar Hoes, hoe ver heb je vanaf woont gedaan? 8 kilometer. Daar is de zoelbak. Ja, leuk.
Ja, dat Susie, die wordt veel gebruikt, ja. Ja. De manier waarop hij is opgeruimd. Nou, dit mag toch best wel een redelijke opgeruimde keukentje. Hey, dankjewel. Mocht lekker komen. Ik is me moed. Nee, dat is geen eer aan te behoren. Niet. Nee. Hij wordt wel eens een tas koffie gezatten. Ja. Maar volgens mij wordt de afzuigkap... Wacht. Dat mocht rustig. Mocht rustig. Eens een keer aan de vrienden daar komen. Hè. Mee op. Nou. Die zat te doen. En dit is voor tekeningen te maken met de centrifuge. Oh ja, dat heb ik. Is dat? De centrifuge leggen ze dat in en dan... Maar dat vinden vrouw Kinger leuk, of Ja, niet? dat is als ze voor kinderen gaat wil ze doen. Nou, hij is niet veel nodig, hè? Een centrifuge, papier en wat verf. Lood gewoon. Ja. En ik kan ook nog schoonmaken als ze wil. We hebben een Schustermachine staan. Ja, maar dat is toch vooral om te poetsen? Nee. Sliepen, sjoeren, frezen. Oh ja, En inderdaad. dit is de zetbank van een loodgieter. En dat is een knipscheer. Maar je gaat me toch niet vertellen dat je echt weet wie ze schoon moest maken? Ik heb alles. Maar ik broek het wel niet meer. Wacht. Ik snap het zelf niet, maar alles wil. Ja, maar je zei van, net toen ik vroeg, heb je wel eens een schoongemaakt? Toen zei je van, ik heb alles. Maar dat is maar een half antwoord eigenlijk. Hè? Ja. Heb je wel eens een schoongemaakt? Nee. Oké. Ja, altijd handig natuurlijk, hè, Ja. om te hebben. Wie ziet je eraan gekomen? En zeg nou niet langs de weg gevonden. Nee, ja, de Schuster verleed en de zoon ging alles opruimen. En van den kunnen we het angeren. En toen dacht ik, hé, dat kan ik gebruiken. Ja, hem af en toe aan en toe te zetten. Dan gaat er, nee. Ja, dit kan ik gebruiken, maar voor gebruiken hem voor dan? Ja, voor te sjoeren, te pleisten. Is een pleistjef. En dat is sjoeren. Dat is ook sliepen. En hier kan ik nog een sjoerstief opzetten. Kijk. Die is alleen de vanaf nu. Omdat die er vanaf gevlogen is. Dit is voor zo'n toerist. Maar nou zien we er. Ja? Dus voor die kunstwerken die heel lang stonden, dan Ja. gebruik je heel druk dit apparaat voor. Ja. Kijk. En het bloed kruipt waar het niet gaan kan, want old school loodgietersapparaat, doet je nog wel eens wat? Nee. Nee? Nee, het gaat niet meer. Nee. Spoorwerk, Ik hè? heb zelf een herseninfarct gehad en dan gaat dat niet meer. Het gaat echt niet meer. Ment je dat nog? Je mag zo'n 76. Ja? Je mag een top indruk. Oké. Dan ziet je toch goed van bekomen. Ah, ja, ik ben zeker goed hersteld. Maar toch, het blijft toch gedeeltelijk hangen. Hè. Mhm. Maar je hebt natuurlijk vroeger als loodgieter, heb je ook in de meest onmogelijke posities ook werk gedaan in Dat kroopruimtes. willen ze niet weten. En nu is het allemaal, kan ze met de glaciers doen. Ja. De glaciers. Ik denk, Mitch, werd sticht nog wat glaciers zien? Nee, geen idee. Het is veel meer de tijd. Ja, dat is dan een generatie die dat... leg even uit aan Mitch, wat zien glaciers? Ja, ganse fijn. Heisje, ganse mooi leer. Die dames, speciaal voor wentelteefjes. Hé, maar hij is denk ik eigenlijk eerder commentaar overbodig. Dit is toch wel de ultieme mancave. Ja. Hij kent je echt helemaal nog eigen ding doen. Ja. En dan moet ik het steul opgeslagen hebben. Dan doe ik het steul opslaan. Boven stond er zo nog tafeltjes en...
En in de winter zit je wat meer bij de kachel. Ja. Altijd wat warm. Geweldig. En dan gewoon, ja, midden in het dorp. Maar ja, dat was vroeger een timmerwerkplaats, dus dat hij vroeger... Ja, maar de uitgang is pas naar de rand gemaakt hoor. Hier is een grote poort. Ah. Die poort heb ik getummerd. Die kost je gaan zo openzetten. Hier hebben we nog gedoosje hier, dat is een den. Weet je wat een den is? En dan niet. De den. Ja, dat is de vloer waar ze vroeger van bovenaf gooien ze het streu af Ja. en dan wordt het hier gevlegeld. Ja, met Ja, de op dorsvlegel. een den. Ja, En de din is dan eigenlijk de vloer. de vloer, een leme vloer. Weer wat geleerd. Ja. Hey, dankjewel dat we even... En bedankt voor de vie en voor het handen wassen. Krijg ik nog wat anders? Zo. Appeltje voor de dorst? Of,